Selamat berjumpa. Nama saya Noni Wijayanti dari Kampung Dokaran, Bantul. Anda dengar Radio Tempo Dulu? Selamat mendengarkan lagu-lagu dari Radio Tempo Dulu. Luistersters, als je in je eentje zit te luisteren, doe maar hard, ja lekker hard. Hebben de buren ook een beetje lol van u? Eindelijk. Sing padha mirengke suaramu ora bisa dilalekke senajan aku mung krungu suarane penyiar radio aku matur nuwun karo kowe suaramu Selamat datang luisteraars. Dit is aflevering 602 van Tempo Dulu. En aan de telefoon zit Irma Hobijn, 026 495 3100. Dat is het nummer waarop je ons kunt bereiken. Henry van de Heuvel is de technicus. En verder werken mee aan deze uitzending Dennis Pauwels, Mirna de Groot, Debbie Baum-Bletterman. Samenstelling en presentatie Francine Tammeling. En in het tweede uur van dit programma heeft Debbie een interview met de stichting Mirai Bintang over adoptiekinderen in Indonesië. En in het eerste uur hebben we een agenda, want er is heel veel gaande in Indoland. En we begonnen met Didi Kempot en Penja Radio. Gaan verder met de Young Sisters, samen met de Black Dynamite. Let's have a party. Some people like to rock, some people like to roll. We're moving in the groove, we're gonna set up on the soul. Let's have a party. Let's have a party. Oh, I'll sit through the store and buy some more. Let's have a party tonight. I feel it in my legs, I feel it in my shoes. And tell me, pretty baby, if you think you feel it too. Let's have a party. Let's have a party.
Theo voortaan even iets eerder bellen. Want Theo Tenu die heeft gebeld en het moest dit nummer voor gedraaid worden. Maar toen liep het nummer al, Theo. Let's have a party, the party is over en je was er niet bij. Nou, je doet het goed aan het Tempo Dulu Team, dankjewel. Aan Ronnie Nieland en Mirna de Groot, en Paula van der Stad en Jellycoat. En je wil gewoon met hun allemaal een feestje hebben. Let's have a party. En Mirna de Groot, die heeft het volgende nummer aangevraagd. En het is goed aan Ronnie, John van Bel en Theo en Bert, Paula en iedereen van de Indergroep, Tempo Dulu Team. En ze zegt, ik geef een knuffel aan degene die mij het lekkere eten heeft gebracht. Nou, dat is ontzettend lief. Nog eventjes, ik heb een heel lief mailtje gekregen van Ando Siegers. Hij wilde graag het nummer Widuri hebben. En is voor vrienden in binnen- en buitenland en op Facebook. En de Surabayanen die aanstaande vrijdag in Arnhem zitten. En hij schrijft bij Francine, deze Surabayanen zijn vrienden uit Surabaya die hier nu in Nederland zitten. We hebben samen op 1 school gezeten, enkele zelfs in dezelfde klas. En we gaan op bezoek naar een klasgenoot in Arnhem die niet in staat is om dit te doen. Want hij zit in een rolstoel en dat is Wim Schrijen. Iedereen gaat dat een paar keer in een jaar proberen ze bij elkaar op visite te gaan. En iedereen neemt wat eten en te drinken mee. Nou, ontzettend leuk. Dus vrijdag ben je in de buurt van Arnhem. Je doet ook de groeten aan het Tempo Dulu Team, dankjewel. En Ando, ja, ook meer had dit nummer aangevraagd. Daar komt het nummer. Maar dit keer door Juni Shara en Widuri. Di suatu senja di musim yang lalu, ketika itu hujan rintik, terpukau aku menatap wajahmu di remang cahaya sinar pelangi. Lalu engkau tersenyum, ku menyesali diri, tak tahu apakah arti senyummu. Dengan mengusap titik air mata, engkau bisikkan deritamu. Tersentuh hati dalam keharuan setelah tahu apa yang terjadi. Sekian lamanya engkau hidup seorang diri, ku ingin membalut luka hatimu. Widuri, elok bagai rembulan, oh sayang. Widuri, indah bagai lukisan, oh sayang. Widuri, bukalah pintu hati untukku. Widuri, ku akan menyayangi. Dengan mengusap titik air mata, engkau bisikkan deritamu. Tersentuh hati dalam keharuan setelah tahu apa yang terjadi. Sekian lamanya engkau hidup seorang diri, ku ingin membalut luka hatimu. Widuri, elok bagai rembulan, oh sayang.
Ishara Widuri. En we hebben hier nu komen we bij een verrassing voor Myrna de Groot. De volgende persoon heeft namelijk al 3 keer gevraagd om dit liedje voor jou te laten draaien. En hij schrijft erbij: hierbij wil ik graag het mooie nummer Aldila van Sandra Reema aanvragen voor Myrna de Groot. Lieve Myrna, ik wil je een spoedig herstel toewensen. Groeten van Freek Luider. Nou, daar komt hij dan. Ja, dan heeft u gezien van het staat niet op de playlist. Nou, dat had ik ook bewust gedaan, want ik dacht, het is natuurlijk een verrassing voor Myrna. Dus laat ik hem er maar niet op zetten. En Freek was al bang dat hij niet gedraaid zou worden, maar hij stond klaar. Teddy Berlout heeft gebeld en die doet de groet aan alle trouwe luisteraars en het Tempo Dulu team. Groetjes van Rick Berlout en haar. En ook voor Poppy de Vretes. En ze zegt graag dat de lente gauw mag komen. Ja, dat willen wij ook eigenlijk wel. We gaan luisteren naar Peter de Vretes en E. Maloui mee.
En nou komt het bericht net binnen dat wij niet te volgen zijn in de huiskamer via de webcam. Nou, dat klopt. Ik heb er een doekje voor gehangen. Nee, we weten niet wat er aan de hand is, want het is een automatische instelling. Hij zou dus gewoon... wij kunnen het hier wel zien, maar ja... ik ga ook niet de hele tijd naar mezelf zitten kijken naar Henry. Hè? Die kan ik zo ook wel zien. Maar we weten niet wat er aan de hand is. Maar ik vind het eerlijk gezegd best wel een beetje lekker. Kan ik tenminste allerlei dingen doen zonder dat jullie dat zien. Cato van Tino heeft gebeld en die doet de groeten aan iedereen. En Ronnie Nieland, die doet de groeten aan Mirna en wenst de beterschap. Aan Theo Tenu, die nou nog steeds met zijn Let's Have a Party bezig is. Bert Elia, John van Bel, Cato en de rest van de Facebook-vrienden en het Tempo Dulu-team, dankjewel. En de heer Koenraad had vorige week een verzoekje voor dit nummer ingediend. En doet de groet aan het Tempo Dulu-team, aan Vonnie Pinontuan en Leo, Charlie en Atti Verlinde in Hengelo. En ik krijg allemaal de groeten van meneer Koenraad uit Enschede. En ook zijn Facebook-vrienden krijgen allemaal de groeten. Ja, het nummer aangevraagd. Tanto Iaya met Rinduku Padamu. Lama sudah kita tak bertemu. Senyummu, wajahmu ada di mataku. Rindu, rindu, rinduku padamu. Dengarlah kekasihku, dendang merdu dariku. Jangan biarkan waktu terus berlalu. Tataplah bulan itu yang meneduhi kalbu. Seindah cinta kita berdua. Rindu, rinduku padamu. Ingin kita segera bertemu. Dengarlah kekasihku, dendang merdu dariku. Jangan biarkan waktu terus berlalu. Tataplah bulan. De website doet het dankzij de webcam. Dankzij onze Dennis. Seindah cinta kita berdua. Rindu, rinduku padamu. Ingin kita segera bertemu. Rindu, rinduku padamu. Ingin kita segera bertemu. Ja, ongelooflijk. Dennis, de jongste van het stel. En die krijgt het voor elkaar. Dennis, compliment. Geweldig. Yvonne Slot, die heeft gebeld en doet het goed aan het Tempo Dulu-team. En verder alle luisteraars. Ze zegt, eet smakelijk. Volgens mij hebben ze de hele buiten naar binnen.
Anita Schultz van Alphen heeft vanmiddag via Facebook gereageerd. Doet ook iedereen de groeten. En meneer Charlie and Angel heeft gebeld. En die doet de groeten aan de familie Koenraad en de familie Verlinde. We gaan luisteren naar Roy Lino. Aku masih merindukanmu. Aku sayang masih membekas di hatiku, walau bertahun terpisah, tak semudah itu melupakanmu. Engkau yang sangat aku kasihi dan selalu merindukanmu. Ku tahu kau telah bahagia bersamanya pengganti diriku ini. Sampai kapan takkan pudar kasihku kepadamu, hingga rambut memutih, cinta kasihmu akan ku ingat selalu. Engkau yang sangat aku kasihi dan selalu merindukanmu. Ku tahu kau telah bahagia bersamanya pengganti diriku ini. Biarpun sampai kapan takkan pudar kasihku kepadamu, hingga rambut memutih, cinta kasihmu akan ku ingat selalu. Biarpun sampai kapan takkan pudar kasihku kepadamu, hingga rambut memutih, cinta kasihmu akan ku ingat selalu. Biarpun sampai kapan takkan pudar kasihku kepadamu, hingga Nou, we hebben hier wel bezoek in de studio zitten. 4 vrouwen, geloof ik. Dat ik het tenminste, ja. Ik zit er met de rug naartoe. Maar Bea zit er niet tussen, hoor. Die is weer naar huis gegaan. René Hildebrand heeft gebeld en die doet de groeten aan de Indo-vrienden van Facebook. Speciaal voor Mirna, zegt hij, beterschap. Ronnie Nieland, hij zegt, ik hoop dat we snel weer een wijntje kunnen drinken.
Nou, doe maar rustig aan met die wijn. En het Tempo Dulu team en verder allemaal luisteraars. Die krijgen allemaal de groeten. Nou ja, dat wijntje drinken met Ronnie. En dat is eigenlijk dus een afspraakje. Komt heel goed uit bij het volgende nummer. Want dat is afspraakje Gomblo Appel. Ja, nu hebben we de Tempo Dulu-agenda, want het zomerseizoen komt eraan. En dat is goed te merken in Indoland. Want deze maanden, de komende maanden, staan bol van allerlei activiteiten waar we naartoe kunnen gaan. Want aanstaand weekend van 2 en 3 maart organiseert Passer Oost-West een passer in de Graafschapshal in Doetinchem. En voorheen was dat de tennishal en de locatie bevindt zich op de Sportweg 9 in Doetinchem. Optredens van onder andere de Grace Band, Relight en Ray Smith, dansgroepen Orchidee en Bali Ardens.
toegang voor deze passer is €7. En op zondag 3 maart, dus ook aanstaande zondag, organiseert Kumpulan Inidia een Kumpulan in de zaal CCOG in Duiven. En deze middag treden Hadia en de groep Hot News op. De zaal gaat om 12:30 open. De catering wordt verzorgd in Inidia. U kunt een kaartje bestellen bij Hans Krooi. 06 813 67 425. En dan kosten die zijn €10 per persoon. Dat scheelt weer, want aan de zaal kosten ze €12,50. Ja, ik bedoel, je moet wel op de kleintjes letten. Aanstaande zondag dus in Duiven. En op 10 maart is er een matinee dansant georganiseerd door de vereniging Soereboyo in Nijmegen. En dit staat in het teken van hun 40-jarig jubileum. Optredens van Straight, Double Impact en Edu Schalk. De kaarten zijn €12 per persoon en dat is inclusief een drankje en een snack. Kaarten voor deze matinee die kunt u bestellen bij Tocorines op het telefoonnummer 024 355 6883 of bij mij 026 446 0167. Maar eveneens op 10 maart is er in de zaal De Brug in Reewijk een spectaculaire voorjaarsparties. Live on stage indoor rockband de Eastern Aces en de popcoverband Back Basic. En het is in De Brug in de Dunantlaan 1 in Reewijk. Het is dus op 10 maart van 1 tot 6 uur en de zaal gaat om 12:30 open. Er is natuurlijk, zoals overal, een Indische catering aanwezig. En u kunt reserveren bij Noortje van Dijk 070 383 8112. 070 383 8112. En op 19 maart organiseert het Indisch platform een stille tocht voor erkenning, excuus en compensatie en backpay salarissen door de Nederlandse regering. En het vertrek van de stille tocht start om 2:30. En u kunt zich aanmelden via ikloopmee.ip@gmail.com. En na afloop van de stille tocht wordt een petitie overhandigd aan de Tweede Kamer. En op zondag 24 maart organiseert Faco een reunie van 12 tot 6... voor onder andere Vak, Hollandia, Sarmi, Biak, Manokwari, Seroei en Sorong. En deze reunie wordt gehouden in zaal Sounddance Papenkamp 4A in de wijk Rijkerswoerd in Arnhem. De entree is slechts €5 per persoon. En er wordt medewerking verleend door onder andere Frans Rembino en de band Chart. Op 31 maart is een rock'n'roll country matinee in de Old Dutch Pub de Prinsenhof in Lunteren. En deze middag duurt van 1 tot en met 6 uur 's middags. En ook hier treedt de band Char op en de Terry White Band. Aan de zaal kosten de kaartjes €8,50, maar u kunt beter reserveren, want het schijnt echt druk te worden. 030 605 4598. En ook hier is weer een Indische catering. Ja, het zal toch niet waar zijn. Maar ook op 31 maart, en daar gaan we natuurlijk helemaal met z'n allen naartoe, is het tijd voor de jaarlijkse Shake, Rattle and Rock Party, georganiseerd door Rubens Agaat. En 31 maart is natuurlijk eerste paasdag. Vanaf 6 uur 's avonds tot 's nachts 1 uur zullen de volgende bands acte de présence geven. Namelijk de Legions met Benny Poeterij, Eddie Chatelain, Hans Baks, Hans Konsten en Daan Hooyer. En er komt de Rocking Ramona Band met Piet Dansen, Michiel ten Hagen, Arie Moties en Theo Suisse. En de Rocking Cats met Alphonse Favori, Ricky Berger, Wim Doornik en Tony Lenze, ons grote vriend. De kaartjes voor deze avond kosten €10, mits u reserveert. Want aan de zaal kosten ze €12,50. En u kunt onder andere reserveren bij Rubens Agaat, de master himself. 079 362 3022. Of bij Jeannette Legant 076 571 5398. Rubens Agaats 079 362 3022. Ik ben helemaal buiten adem. Waar gaan we mee verder? Waar
ga maar weer verder. Je overvalt me. Jij dacht dat het nog langer duurt. Ja. Ik krijg niet zo vaak een vraag in een live-uitzending als technicus. Ik ben veel te druk. Maar voor je klaar staat Panchipon de Ach. Symfonie Rindu. Ja, helemaal goed. Is het er al? Ben ik er weer in? Yes, ik ben erin. Ja, en dan ben ik toch een agendapunt vergeten. En dan ga ik toch nog even... Ja, sorry. Op 17 maart is er een Koempeland en het Welland College in Den Haag. En dit keer georganiseerd door Klappamoeda en Rens Berghout. En het Welland College vindt u aan de Westfriedweg 42 in Den Haag. Voor u treden op Back to Basic en Déjà Vu. De entree is €9, dus inclusief een kleine snack.
En u kunt reserveren bij onder andere Rens Borghouts op het nummer 06 202 42831. Was ik vergeten, sorry. Rubens Agaat heeft gebeld. En hij doet er goed aan het Tempo Dulu-team, ook namens Sonja. Vooral zijn Facebook-vrienden. Speciaal voor de bezoekers van de Shake, Rattle en Rock Party in Breda. Met paas op 31 maart. Heb ik net gezegd. Francine, succes met het programma. Ook voor Debbie. Lilian Ashoff, die heeft gebeld. En doet de groet aan het Tempo Dulu-team. Meer naar beterschap. Debbie, succes straks met het interview. Meiti van Ende, die wil alle vrienden het volgende plaat ook aanbieden. En doet de groeten aan iedereen en de familie. En de vrienden allemaal van Facebook. En Bea Lageveen heeft ook dit nummer aangevraagd. Zeker voor de familie ten harte. En die hebben vast ook heel lekker gegeten wat Bea heeft gemaakt. Je bent een engeltje, Bea. We gaan luisteren naar de Hepcats en Dardanella. Indoor rock. Leo Feiten die heeft gebeld en heeft genoten van de prachtige foto's van de Nassie van Francine op Facebook. Ja, ik had even niks te doen, hè? Dan doe je dat even met je telefoon. En ik ga hem zo meteen lekker proeven. Nee. Ja, maar de rest heeft al op. Dus jij bent weer later. Nou, er is nog wat, zie ik. Ja, is er nog wat? Oh, gelukkig. Hij zei, mag ik het recept? Nee, dan maak ik de nasi goreng elke dag. De cd heeft hij vandaag ontvangen, want die had hij vorige week gewonnen. Tempo Dulu-team, succes en nog beterschap voor Mirna de Groot. En Ando Siegers heeft ook gebeld. Goed aan het Tempo Dulu-team. Alle luisteraars op Facebook. Aan Joyce en Ed Mager. En ze bedankt voor het vertellen van mijn e-mail. Ja, vrijdag zit je dus in Arnhem. Wat leuk. Nou, we gaan luisteren naar Ebit G.A.D. Berita kepada kawan. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering bebatuan.
Ku terguncang di hempas batu jalanan, hati tergetar menampak kering rerumputan. Perjalanan ini pun seperti jadi saksi, gembala kecil menangis sedih. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika aku tanya mengapa. Bapak ibunya telah lama mati, ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi bencana. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Kawan coba dengar apa jawabnya ketika aku tanya mengapa. Bapak ibunya telah lama mati, ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi bencana. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ja, nou, op de webcam heeft u het kunnen zien. Er kwam Irma met haar bakje aan en alle namen die hebben gebeld. En de cd is gewonnen. Gefeliciteerd door Lilian Ashoff. Komt zo snel mogelijk naar je toe.
Je dochter is heel enthousiast, dus die zal hem wel weer inpikken. En Chris Tehoepari heeft gebeld en doet de groeten aan de jongens van Surabaya. Vrijdag 1 maart Koepelan voor de Surabaya-gang in Arnhem. Onder leiding van de heer Ando Siegers. Kom even langs bij mij, zou ik zeggen, op de mooie weg. Nou, groetjes aan iedereen en het Tempo Dulu-team. We gaan naar Endang Estorina en Appa Yang Kuchari. Ian kepala macan, kip-kipit buntut ayam, hui.
Er gaat iets fout. Goh, hoe kan dat nou? Is helemaal niet erg. U hoorde Chandel Sunrise en Wonderful Land. U luistert naar Tempo Dulu. Ja, daar wachten we op al 2 keer. Als ze dat nou nog niet weten, dan weet ik het niet. We gaan naar Shorty. Hapus air matamu. Zeggen we. Andaikan engkau bahagia, aku pun turut gembira. Ku doakan kau selalu bahagia. Misalkan dia sakiti dirimu, oh kekasih, ku kan datang menghapus air matamu. Bila kau kesepian, penuh derita dan tersiksa, jangan lupa pada diriku, oh sayang. Beri kabar padaku sebelum habis tangismu. Ku datang menghapus air matamu. Ku sedia selalu kan datang di sampingmu, menghapus semua tetes air matamu. Dan bila kau ditinggal pergi, ku masih cinta padamu. Ku hapus air mata deritamu. Menghapus semua tetes air matamu. Dan bila kau ditinggal pergi, ku masih cinta padamu. Ku hapus air mata deritamu. Hapus air mata deritamu. Selamat malam luidjes, daar ben ik weer, Debbie Baumletteman. U heeft geluisterd naar Shorty met Hapus air matamu. Het volgende nummer is Taman Kanakanak met Nike Delman. Naik delman istimewa, ku duduk di muka.
Tik-tak, tik-tak. Leuk, die kindjes. Ja. Het is koud buiten, hè? Ja, te koud. Ik zou bijna zeggen voor wintersport, maar helaas geen tijd nog. Nee. Heb je al vakantieplannen voor een warme vakantie dit jaar? Oh, plannen genoeg. Maar uitvoering laat altijd eventjes op zich wachten. Maar ik moet zeggen, ik ben al een tijdje niet naar een warm zonnig land geweest. En, Nou, het is wel een heel... het doet mij aan iets denken in ieder geval. Ja, nou, vorig jaar had ik het geluk om 2 keer naar Indonesië te mogen reizen. Oh. Ja. En de eerste keer was in maart, dus een geweldige vakantie. Want ik heb daar onder andere kennis gemaakt met mijn sponsorkindje Arie. Oh, wat leuk. Ja, geweldig. Arie heb ik leren kennen via Stichting Merayu Bintang. En in de studio hebben we de voorzitter van Merayu Bintang te gast, Anita Tax. Welkom. Dankjewel. Kun jij in het kort vertellen wie Merayu Bintang is en wat jullie doel is? Merayu Bintang is een stichting met als werkgebied de regio Pangandaran op West-Java. Dat is een gebied wat in juli 2006 zwaar getroffen is door een tsunami. En ons doel is om de kindjes die daar wonen te helpen. En met name onderwijs te bieden. Maar ook weer een beetje kind te laten zijn. Dus we hebben ook een aantal projecten lopen. Zoals bijvoorbeeld Engelse les na school. Voor oudere kinderen. We hebben vorig jaar een kleuterschool gebouwd in een kampong. Omdat die er simpelweg niet was. En daar gaan nu 80 kinderen naar school. Krijgen tweetalig onderwijs gratis 6 dagen in de week. Ja. En we hebben een muziekproject. Omdat muziek verbroedert, hè, zoals jullie weten met z'n allen hier. Ja. En we de kindjes daar ook kennis mee willen laten maken. En we hebben een sponsor- en kindproject. Ja. Maar even over jullie stichting. Jullie bestaan sinds februari 2011. En ik vind het toch wel een heel mooi verhaal. Om even kort te vertellen hoe dat precies is ontstaan. Dat is ontstaan naar aanleiding van een reis die ik gemaakt heb in 2010. Ja. En dat was in oktober. En ik maakte toen een rondreis. En kwam in contact met onze gids. En wat je s'avonds zoal doet is wat met elkaar praten. En op een gegeven moment vertelde hij mij zijn verhaal. En het verhaal over zijn dorp in Pangandaran. En wat er allemaal gebeurd was. En die tsunami die daar heeft plaatsgevonden. Dat heel veel mensen, niet alleen familieleden, vrienden, kennissen verloren zijn. Maar ook alles wat ze hadden. Mm-hmm. En hij dus de zorg had over een aantal pleegkinderen. En ik heb toen besloten om hem te helpen daarbij. Omdat het verhaal me heel erg aangreep. Ja. En bij terugkomst in Nederland, toen bleek dat als ik vertelde van hoe is je vakantie geweest? Nou, niet het standaard verhaal van de zon scheen lekker en de zee was blauw en het strand was wit. Maar ik vertelde dus ook het verhaal van Suryadi. En mensen reageerden heel erg enthousiast. En toen heb ik heel veel met Jadi erover gepraat. En hebben we besloten om het wat gestructureerder vorm te geven. En daaruit is uiteindelijk onze stichting ontstaan. Ja, oké. Nou, je had het al over diverse projecten. En onder andere het sponsoren van kinderen, waar ik zelf aan meedoe. Ja. Ik geef een bijdrage van 36,50 per maand. Ja. Kun je uitleggen wat er met dit bedrag wordt gedaan? Ja, wij sponsoren kinderen niet alleen om ze naar school te laten gaan. Maar we willen eigenlijk bij de ouders, als die er nog zijn, of verzorgers, elk excuus wegnemen om een kind thuis te houden. Ja. Dat betekent dat behalve dus het schoolgeld, het geld voor de uniformen, 1 keer per jaar schoenen, een rugtas, lesmateriaal, er ook een bedrag voor de eerste levensbehoeften per maand in zit. Ook het bedrag om ze bijvoorbeeld naar de scouting te laten gaan. Dat is in Indonesië verplicht. En wat we ook belangrijk vinden is ze watervrij maken. Ze wonen dicht bij de oceaan. Ja, zeker. Heel erg dicht. Ja. En er is toch een bepaalde angst voor het water. Ja. En dus proberen we ze ook vrij te maken in het water. En te leren zwemmen. Ja. Onder andere. Ja. En hoeveel kindjes hebben jullie al gesponsord? We zijn begonnen met dit project vorig jaar februari. Ja. Ons doel was om in 2012 7 kinderen aan een sponsor te koppelen. Het zijn er 12 geworden in 2012. En we hebben nu net, vandaag heb ik de groep uitgebreid met nog eens 8 kinderen die zoeken naar een sponsor. Ja. Leuk, al die kindjes. Dan gaan we maar eerst weer naar een leuk kinderliedje luisteren. Weer van Taman Kanak-Kanak met Nonna Manis.
Oké, we zijn in gesprek met Anita Tax, de voorzitter van Stichting Merai Bintang. Die doet onder andere een project van sponsorkindjes. Welke projecten doen jullie nog meer? We hebben vorig jaar als eerste grote project een school gebouwd in Kampong Pananyu. En besloten te beginnen bij het begin. Ons doel is dus zeg maar om zoveel mogelijk kinderen te laten deelnemen aan het onderwijs. Dus besloten om te starten bij de kleinste groep. En dat is zijn de kleuters. Begroot was een school voor 40 à 50 leerlingen. Alleen het is een beetje uit de hand gelopen. We zouden starten met 2 leslokalen. Dat zijn er vanaf het begin af aan al 3 geworden. Het aantal leerlingen op dit moment is 80. En daarom hebben we besloten in januari om de school uit te breiden met een extra klaslokaal. Ja. En die wordt momenteel gebouwd. Waardoor we nog eens een 30 à 35 kinderen naar school kunnen laten gaan. Ja. Ja, ik was in maart geweest en toen stonden er alleen nog maar palen. Ja. En toen ik in november kwam, toen zaten de kindertjes al in de klas te schreeuwen en te spelen. Ja, was heel erg leuk om te zien. Wat voor plannen hebben jullie nog meer? We hebben heel veel plannen. Het volgende grote project, als we dit hebben afgerond, zal zijn de bouw van een Rumah Bina Budi. En we willen geen weeshuis zeggen, want we willen echt proberen het een thuis te maken voor kinderen die dat niet hebben en toch voor korte of lange tijd nodig hebben. Ja. En dat is het enige, nog meer nee, natuurlijk plannen? Nog steeds meer kinderen laten deelnemen aan ons Sponsor een Kind project. Ja. En we willen graag een traditionele dansklas opstarten dit jaar als klein project. Ja. Naast ons muziekproject en zangproject wat we al hebben. En daarna zouden we ook nog een lagere school willen bouwen. Maar dat is nog verre toekomstmuziek. Eerst de Rumah Bina Budi en de dansklas. En waar halen jullie al je inkomsten allemaal vandaan? Sponsoring, activiteiten die we zelf doen. Mm-hmm. Vorig jaar hebben 2 mensen bijvoorbeeld in Engeland de coast to coast gelopen. Van de ene kust van Engeland naar de andere. Een kleine 350 kilometer. Ja, zo. En daarmee geld voor ons ingezameld. Er is altijd een ploeg die loopt met Heuveland 4-daagse. Oh ja. Ja. En het jaar daarvoor zijn we als goed doel aangewezen geweest bij de provincie Limburg. Oké. Waar mensen dus in plaats van een kerstpakket ook konden kiezen voor een goed doel. En dat waren wij. Ja. Ach, oké. Er zijn natuurlijk heel veel stichtingen, heel veel goede doelen. Ja. En dan kan ik toevallig wel zeggen, joh, je moet dit project sponsoren omdat ik er nou toevallig bij zit. Maar wat onderscheidt jullie van andere organisaties? Waarom zouden mensen voor jullie moeten kiezen? Ik denk dat wij zijn natuurlijk maar een heel klein goed doel. Dat betekent dat de lijnen heel erg direct zijn. Maar wat ons onderscheidt is dat wij niet de stichting zijn van wij voor hun, maar vooral wij samen. En in ons bestuur zitten niet mensen alleen uit Nederland, maar we hebben ook 2 bestuursleden ter plekke. En het zijn ook zij die zeg maar de projecten aandragen, kijken waar de nood het hoogst is en waar we het eerst wat aan moeten gaan doen. Ja, oké. Ja, wil je nog in het kort iets kwijt waar we nog geen aandacht aan hebben besteed? We hebben op dit ogenblik een €2 per maand actie. Dat is een laagdrempelige actie. Met als doel om minimaal 200 sponsors te vinden. Je mag natuurlijk ook meer dan €2 per maand sponsoren. Ja. Dat is duidelijk. Maar het minimum is €2 per maand. Om daarmee de maandelijkse kosten van onze kleuterschool te dekken. Zodat de kinderen daar kunnen blijven naar school gaan. Ja, oké. Waar kan men terecht voor informatie? We hebben een website. Ja. www.meraibintang.info. En we hebben een Facebookpagina. Ook brengen we maandelijks een digitale nieuwsbrief uit. Ja. Gratis. En kunnen mensen op de hoogte blijven van onze projecten. Ja, oké. Stichtingmeraibintang.info. Er staat ook een flyer op de Facebookpagina van Tempo Dulu. Nou, ik wil je heel hartelijk bedanken voor je komst helemaal uit Limburg. Graag gedaan. En ik hoop dat we hier ook weer aan bijdragen aan een succesvol project.
Zou fijn zijn. Dankjewel. En dat waren de Desmonds met Sedang Brboom. En daarvoor hoorde u een interview van Debbie Boom-Bletterman met Anita Tax van de stichting Marai Beentang voor hun bijdrage. Ja, even denken. We hebben een verzoekje binnengekregen van Nonna Bad. En dan wil ze voor zichzelf laten draaien. Is er succes met het programma, dankjewel. We gaan luisteren naar Hetikoes en Dang met Demi Cintanier. Dari dulu dalam sejarah asmara paling sulit mengukur dalamnya cinta. Yang sengsara, yang bahagia, patah tumbuh berganti sepanjang masa. Kangen rindu adanya di hari Sabtu, malam Minggu, malam yang ditunggu-tunggu.
Ja, dat was Hetty Koes. En dan even Joris bedanken voor de koffie die hij even voor me neerzet. We gaan naar Rani en Sarwana met Hatimu Hatiku. En in het eerste uur heeft Siska van Eekhout gebeld. Doet de groeten aan het Tempo Dulu team. En zegt, ik wil deze plaat draaien voor mijn zwager Cas. En die is gisteren 60 jaar geworden. Gefeliciteerd. En vandaag is broertje Richard ook 60 jaar geworden.
Zo, volop feest. En morgen wordt de zoon van Richard, Sidney, 29 jaar. Die mensen blijven aan het Polonaise lopen. Nou, ik wens dat ze nog heel lang door God gezegend mogen worden. Nou, dat doe ik met je mee. We gaan luisteren naar Edu Schalk en Hey Good Looking. Hey, hey, good looking. What you got cooking? How's about it cooking something up with me? Hey, hey, sweet baby, don't you think maybe we could find us a brand new receipt? I got $100 and a $2 bill, and I know a spot right over the hill. There's soda pop and a dancing free. So if you wanna have, come along with me. Hey, hey, good looking. What you got to cooking? How's about the cooking something up with me? About saving all your other time for me. No more looking, I know I've been token. How's about keeping steady company? I'm gonna turn my daybook over the fence and find me 1 for 5 or 10 cents. I keep it in its cover with things, 'cause I'm writing on it on every page. Hey, hey, good looking. What you gotta cooking? How's about the cooking? How's about the cooking? How's about the cooking? Something up with me. En dat was voor al die jarigen van de familie van Siska van Eekhout. Gaan we nu naar de Javelins van Al Capone. Al Capone.
soul. Ja, maar wat dat nou was op het eind, het schieten of zo? Ja, mitrailleurs denk ik. Al Capone, die gangster, Chicago. Oké, vandaar. Ik denk, wat hoor ik toch de hele tijd? We gaan naar Jim Ponel, Injit Semut. Jalan-jalan ke Tanah Deli, sungguh indah tempat tamasya. Kawan jangan bersedih, mari nyanyi bersama-sama. Kalau pergi ke Surabaya, naik perahu dayung sendiri. Kalau hatimu susah, yang rugi diri sendiri. Injit semut, siapa sakit naik di atas. Injit semut, walau sakit jangan dilepas. Injit semut, siapa sakit naik di atas. Injit semut, walau sakit jangan dilepas. Naik perahu ke Pulau Seribu, sungguh indah di Pulau Karang. Sungguh malang nasibku, punya pacar diambil orang. Ramai sungguh bandar Jakarta, tempat orang mengikat janji. Walau pacar tak punya, hati senang dapat bernyanyi. Injit semut, siapa sakit naik di atas. Injit semut, walau sakit jangan dilepas. Injit semut, siapa sakit naik di atas. Injit semut, walau sakit jangan dilepas. Injit semut, siapa sakit naik di atas. Injit semut, walau sakit jangan dilepas. Injit semut, siapa sakit naik di atas. Injit semut, walau sakit jangan dilepas. Ja, dat was Jim Ponel. En in het vorige uur zijn we niet toegekomen aan de laatste plaat. En dat kwam gewoon omdat we een hele lange agenda hadden. Maar dan gaan we hem nu draaien, want we hebben tijd over. Fenjelop met Badonchi Puji Tuhan.
nog tijd voor een extra bonus. En daarmee gaan we eruit. Dat is Edu Schalk en Saling Percaya.